Volgens de psychiater moeten we allemaal leren om onze handicapjes te verbergen om te kunnen overleven. En zo simpel zit het toch? We hebben toch allemaal van die handicapjes die we graag willen verbergen? Hè? Die jongens ook. Oké, bij hun zie je het gewoon. Maar ze zouden het moeten verbergen. Kijk, wat je namelijk krijgt als je handicapjes verbergt, dan zie je... Dit is Antonius Depman. Ben ik er of ben ik er niet? Hi, amigo, met Willem. Alles lekker, jongen? Laatste vriend, wij hebben het idee dat jij een vergissingje gemaakt hebt. Ja, wij zijn een beetje benieuwd waar de centjes gebleven zijn. Kijk, het kan natuurlijk een klaar vergissingje van de bank zijn, maar hopelijk niet in jouw voordeel. Laat dus even wat van je horen, because if you don't call us, we will find you. Alles goed met die tweeling van jou? Hm? Zitten die nog steeds op het Montessori school in Zuid? Mooi schooltje, hoor. Bel me, jongen, amigo. Oeps. Tweemaals daags. Doen we morgen wat minder, hè? Maar kijk, dat is dus een handicapje van mij dat ik heel graag wil verbergen. Wim van Delden, in het circuit bekend als Witte Willem. Witte Willem is mijn grootste klant. Nou ja, eerlijk gezegd, sinds de oprichting van mijn eigen bedrijf, CRI, Cash Reincarnation Incorporated, is hij eigenlijk mijn enige klant. Kijk, Witte Willem die zit in het witgoed, hè? En al zijn onverklaarbare dode kapitaal, dat blaas ik nieuw leven in als de Indiaanse god Krishna dwars op mijn fluit. Het aardigste van alles is, Witte Willem denkt dat ik Antilliaan ben. Want hij vertrouwt geen buitenlanders. En die Antillianen zullen altijd Nederlanders blijven, hè? Boevenbende of niet, je komt er nooit meer vanaf. Dus als je vraagt voor mij, wie weet waar Witte Willem zijn wasgoed wit was? Witte Willem was wit en Willemstad was. Ik voel een liedje in mijn hoofd spelen. Speel die muziek, ik ga zingen voor Debbie. Debbie, dit is voor jou doen. Je bent klaar? Wat zou je doen met een miljoen, als je geen bon hebt van die poel? Wat zou je doen? Zet je het zelf op de bank, dan zegt de fiat hartelijk dank. Dankjewel. En zet je vast, dan zit je vast. Witter dan Omo, schoner dan Drift, met head and shoulders boven de rest. De Witte Was, de Witte Was, ja, Witte Was in Willemstad. Kijk, ik maak voor Witte Willem een reis naar Curaçao en zet zijn geld op een rekening zonder naam. Willem krijgt die pas. Dan leent hij al die geld van een verre BV en voor de Fiat is het wel oké. Klaar is de Was, simpel toch? Oh, wat zou je doen? Wat zou je doen? Met een miljoen. Als je geen wan, wat zou je doen? Witte Willem is bang, bang dat ik hem bedrieg. En ik zo met zijn miljoenen wegvlieg. Zo in mijn tas,